Het bedrijf Gameship in Ljout is failliet. Gameship is in 2009 opgericht en had de modernste gamestudio van Europa. Bij het bedrijf worden computerspeltjes en animaties ontwikkelen. Het is een leerbedrijf voor studenten van de NHL en het Friesland College. De vakbonden hebben vanmorgen een praatactie gehouden bij de fabriek van Dunlop in Drachten. De dogen zo om het personeel erop te wijzen dat er nog geen nieuwe CEO is in haar branche. Werkgevers en vakbonden kunnen het maar het eens worden over die CEO. De binnenvlaai is deelt aan het personeel. De hol is van de nieuwe N381 tussen Drachten en de Drentse grens kan definitief los. De Raad van State had alle bezweren van omwoners in de dik van tafel vagen. Nevens de tjinstanders is de nieuwe dik net noodzakelijk. De hol begint heel wijd takomier. Horeca, politie en NME hebben juster een oefening gehouden van discotheek Fire in Ljout. De waar traint op vervelende stappers en vluchtpartijen. Dit om de gearwerking tussen politie en uitsmieters in de stad te verbeteren, vooral na het sluiten van de horeca. Joen en vannacht klaart het op en het wordt wat rustiger waar. De temperatuur leidt om de 4 graden heen. Morgen mogelijk eerst nog wat zinnen, later een beroene loft met uit een trogrijn. Het wordt als aan 9 graden.